Welkom bij Topnames. Stekel, wat is net hiervoor dat we begonnen even over welke kranten heb jij een abonnement op? Ja, ik ben toch nog een, het zal wel een journalistieke afwijking zijn, maar ik heb nog drie papieren kranten elke dag in de bus. Dus de Volkskrant, Parool vind ik een must als je in Amsterdam woont, omdat, en NRC Handelsblad. En lees je nog steeds verder in? Ja. Ja, het is, wordt wel steeds meer bladeren en ik zeg er heel eerlijk bij, want we hebben thuis nogal wat discussie, omdat... Ik vind drie kranten echt belachelijk, die hoeveelheid papier, ook omdat ik steeds meer digitaal lees. Dus ik zou het liefst de Volkskrant eruit gooien, dat is natuurlijk slecht om te zeggen. Dit in deze uitzending, daar komen ze. Maar mijn vrouw wil per se de Volkskrant, want die vindt dat ontbijtritueel met een kopje koffie. Maar ik lees 's ochtends toch heel weinig in de krant, zeg maar, omdat ik weinig tijd heb. En wat ik dan scan, heb ik meestal al gehoord of gelezen. Dus als ik zou moeten kiezen, zou bij mij de Volkskrant eruit gaan, zou ik Parool... Maar gelukkig hoef ik nog steeds niet te kiezen. Nee, nou, ik heb er maar twee, dus ik hoef niet te kiezen. Ik heb het Parool en de Volkskrant. Jeroen Verkroos, jij bent nu Chief Digital Officer. Zelf relativeert een beetje bij de persgroep, hè? Ja, dus bij de persgroep. Overkoepelend. Ja, ja, dus dat is in Nederland en België daarmee. Het is een hele multinational, jawel. Ja, dat is daarover. Ja. En daar vallen dus onder meer, in Nederland onder meer het Parool, AD, Volkskrant en Trouw ondernemen. En voor de, dat we het weten, jij rapporteert direct aan Van Tillen? Ja. Want Tillo is dan, neem ik aan, de grote baas, van, de grote baas van het geheel. Even nog, voordat jij hier bij die persgroep ging werken, welke kranten las jij toen? Ik heb eigenlijk altijd een beetje geswitcht van kranten, tot grote irritatie van mijn vrouw, die ook een krantenlezer is, maar die als ze één keer iets hebben, over het algemeen dat dan wil houden. Maar in Nederland hebben we eigenlijk NRC en Volkskrant zo'n beetje afgewisseld. Totdat ik bij de persgroep ging werken. En sindsdien is het eigenlijk strak de Volkskrant. Oké, je krijgt niet alle kranten zorgens op de mat. Nee, ja, we hebben ze wel overal liggen op kantoor. Dus om ze dan ook nog thuis te laten bezorgen, dat vind ik niet echt nodig. Weet je, dat scheelt ook weer een paar bomen. Ja, jij hebt een rijke mediageschiedenis. Je bent nu, als ik het goed begrijp, ruim een jaar bezig met de innovatie bij de persgroep. In het verleden van Microsoft tot SBS als werkgevers gehad. Toen je bij de persgroep, ik neem aan toen jij naartoe ging, ook in jouw beeld papieren krantenmakers ging werken. Wat viel je op toen je daar kwam? Nou, van tevoren heb je zo'n beeld en dat kreeg ik ook heel erg bevestigd van de mensen die mij spraken voordat ik daar naartoe ging. Van ja, die zullen wel heel erg, het zal wel moeilijk zijn om iedereen mee te krijgen en zo. En dat zeiden mensen ook, ja, hak je in het zand en de journalisten die willen allemaal niet. Dat is wel onze ervaring toch, Stekel? Nou, niet allemaal. Nee, niet allemaal. Misschien komt het omdat we er wat later mee begonnen zijn. Maar mijn grootste probleem is nu dat ik hele horde journalisten heb die allemaal willen. En dat ik zoiets heb, ja, maar het kan niet allemaal tegelijk. We moeten nog wel even leren. Want er zit best een achterstand nog in het bedrijf ten opzichte van sommige andere bedrijven die al veel meer geëxperimenteerd hebben in de afgelopen jaren. Weet je, die we nog even moeten inhalen. En ja, je wil niet op 13 borden tegelijkertijd schaken terwijl het allemaal je eerste potje is. Ja, dus dat beeld, dat klopt niet. Dat zou goed kunnen wat je zegt. Mijn verhaal gaat ook al van een veel langere tijd terug toen ik bij de VPRO onder meer werkte. En misschien is het voordeel ook wel dat ze bij jullie gaat volmaken. Als het bedrijf gaat volmaken, bij jullie goed, toch? Als het, ja, zeg maar, zeker. Dus er is voor het bedrijf, zeg maar, voor het bedrijfsresultaat, is er geen urgentie om te veranderen. Ik denk dat we onze klanten nog veel beter moeten bedienen. En dat is altijd urgent. Maar het is niet zo dat we een financieel probleem hebben op dit moment. Nee. Ik vond het toch wel opmerkelijk. Maar even de beginsituatie goed in kaart. Van Tillo, toen, met name toen hij de krant uit de persgroep uit PCM overnam. Zei heel duidelijk, digitaal heeft voor mij geen prioriteit. Het gaat om, we gaan die kranten doen. Die moeten goed zijn. En hij geloofde er eigenlijk niet in. Dat was een beetje het verhaal. En ik vond het interessant dat hij, denk ik, inmiddels al bijna 2 jaar geleden ergens in een toespraak toegaf dat hij dat eigenlijk toch niet helemaal goed had gezien. En dat het concern daardoor een achterstand had opgelopen. In mijn analyse heeft dat toen geleid tot jouw aanstelling. Mm. Dat was een van de eerste acties die genomen zijn. Hoe voelt dat binnen zo'n bedrijf? Want dan is het dus, als de hoogste baas dat zegt, denk ik wel een enorme sense of urgency.
Was dat ook zo? Ik vind het sowieso een enorme kwaliteit als je in je eentje alle verantwoordelijkheid op je neemt. En je op een gegeven moment ook zegt van, nou ja, goed, ik heb dat toen zo gezien. En nu zie ik het anders, weet je wel. Er zijn een heleboel mensen die dat niet kunnen opbrengen. Dus dat vind ik sowieso knap. Ja, dat ben ik met je eens. Die sense of urgency, die was er op zich minder. Omdat op het moment dat PCM overgenomen werd, sommige kranten, zoals AD, er gewoon echt slecht aan toe waren. Ook gewoon financieel en er bijna niet meer uit konden komen. En dat was toch wel echt nood aan de man. Kijk, er is een paar jaar lang niet zoveel aandacht besteed aan internet. Er is hartstikke goed gewerkt door de mensen die dat wel deden. Jullie hebben denk ik een jaar geleden Laurens Verhagen hier nog op bezoek gehad. Mm-hmm. Ja. Weet je, die heeft al die tijd genoeg middelen gehad om gewoon een website neer te kunnen zetten met een dedicated team van een man of 12. Maar ja, die moest wel de concurrentie aan waar naar verhouding, als je het vergelijkt, ongeveer 60 FTE op zit. En uiteindelijk was dan wat je vaak terughoorde van ja, we vinden de Volkskrant niet veel beter dan nu.nl. En dat zegt heel veel over de perceptie van de Volkskrant, als dat het beter zou moeten zijn dan nu.nl. En dat je met 12 man ten opzichte van 60 uiteindelijk in het oog van het publiek eindigt op een soort van gelijkspel, is al heel erg knap. Dus er werd wel werk gedaan, maar dat was heel erg gecentraliseerd. Het was eigenlijk maar één website voor zowel voor de Morgen als voor de Volkskrant. Ja, er was maar één achterkant, één content management systeem. Er werd niet veel aan ontwikkeld. Dus het was voor die mensen En de propositie was vooral onduidelijk, want je kon uiteindelijk de content die in de krant stond, dat is een rotwoord content, laat ik zeggen, de stukken, de artikelen, ja. Alles wat er in de krant stond, kon je lastig of helemaal niet terugvinden digitaal. Ja, maar de gedachte destijds was ook wel via de krant. Daarvan hebben we begrepen hoe het businessmodel in elkaar zit. En op het moment dat je, zeker in de PCM-tijd, gingen er echt miljoenen aan online uit. En er was niemand die uit kon leggen wat precies het verdienmodel was of hoe dat überhaupt terugverdiend kon worden, laat staan dat er winst gemaakt werd. En ja, toen is er gezegd van, nou ja, first things first, eerst moeten die kranten gewoon goed en beter. Dat is de basis. En vervolgens gaan we wel kijken naar online. Maar dan moet er wel een soort van verdienmodel zijn of een return op de investeringen die we daar doen. Ja, ondertussen is de wereld ook verder gedraaid. Weet je, langzaam maar zeker zijn de smartphones gekomen. Betaalbaarheid voor apps neemt toe. Tablets komen erbij. Dus je ziet dat langzaam maar zeker ook met proposities zoals Spotify en Netflix mensen voor digitale content of inhoud bereid zijn te betalen. Dat is langzaam maar zeker ook veranderd. Dus ik denk wat dat betreft dat de wereld een klein beetje naar ons toegedraaid is. Terwijl we ondertussen andere problemen aan het oplossen waren, de consument langzaam maar zeker ook meer in de modus gekomen is. Dat ze wel willen betalen voor kwaliteit en voor keuze. En want als je... Ja, plug zit niet goed. Nou, dan doen we die eventjes... Dat zie je ook aan de correspondenten, waar mensen ook gewoon in grote getalen voor willen betalen. Omdat ze daar keuze en kwaliteit terugkrijgen voor dat geld. Hey, wat, als je nu kijkt, dus nu heb je de servers als je een gewoon abonnement hebt. Of het abonnement is nu, zeg maar, je kan hem in papier lezen of digitaal lezen, zou je kunnen zeggen. Ja. Dat is voor de mensen die al een abonnement hebben. Hebben jullie onderzocht wat er nodig is om mensen te overtuigen die geen of nog geen abonnement hebben? Wat zou daarvoor nodig zijn om die... Want ik zeg altijd tegen mensen, als ik heel eerlijk ben, zou ik zelf niet snel... Zeg maar, het bedrag wat ik nu aan papier geld, aan papier uitgeef, zou ik niet snel voor alleen een digitale dienst betalen. Nee. Dus ik ben benieuwd of jullie dat bij mij gaat lukken in ieder geval. Nou ja, goed, ik denk dat het is uiteindelijk is een distributiediscussie en die is niet zo heel erg relevant voor de meeste mensen. Weet je wel, mensen willen toegang tot bepaalde inhoud. Tot stukken, en dat willen ze best op papier ontvangen. Maar ja, het is niet zo dat het papier uiteindelijk de essentie is van de hele transactie. Het gaat erom, weet je, brengt het me genoeg? Maak ik er genoeg gebruik van? Betekent het genoeg voor mij? En daar hang je de waarde van hetgene wat je afneemt dan op. Dus het is niet zo dat mensen op een gegeven moment voor puur digitaal moeten betalen. En voor de krant extra moeten betalen. Nee, maar voorlopig is het nog wel een andere perceptie, toch? Mensen ervaren, althans die mensen die dat geld betalen voor een papieren krant of voor een boek bijvoorbeeld, ervaren dat als iets waard, terwijl de inhoud precies hetzelfde is. Ja. Ervaren dat in veel gevallen nog als iets waardevollers dan een e-pub bijvoorbeeld. Of een digitale krant. Heb ik zelfs nog last van. Ik bedoel, ik heb ook de neiging om als iets puur digitaal is te vinden dat het best goedkoper kan zijn. Ja. Terwijl dat niet per definitie echt logisch is. Hey, ik ben wel heel benieuwd naar hoe uiteindelijk... Jullie hebben het afgelopen jaar dan heel hard gewerkt aan dat nieuwe platform. Zowel voorkant als achterkant. Hoe de belangrijkste keuzes daarbinnen tot stand komen. Want uiteindelijk hebben jullie nu gekozen voor een hybride model van gratis en betaalde content. Ja.
Hoe verloopt zo'n proces? Wie bepaalt dat uiteindelijk? Ja, als je kijkt naar de manier waarop wij nu samenwerken, dan is dat eigenlijk in essentie teruggebracht tot drie grootheden die samen de beslissingen moeten nemen. Dat is commercie, redactie en de mensen die de digitale kennis hebben. Die werken met z'n allen en soms in grote getalen aan zo'n project. Maar er zijn van elk van die drie stakeholders is er één iemand die verantwoordelijk is om in een kernteam uiteindelijk overeenstemming te vinden met de andere twee partijen. Ik denk dat dat een hele goede manier is. Je werkt dus altijd op basis van consensus. En dan is er een mogelijkheid om, als je er echt niet uitkomt, met z'n drieën te escaleren. Maar dit is bijvoorbeeld in het geval van de Volkskrant is dat nooit nodig geweest. Dat was wel een optie, maar uiteindelijk hebben we daar toch goed genoeg een samenwerking kunnen vinden om. En dat geldt dan zowel voor het uiteindelijke betaalmodel waar jullie voor gekozen hebben. Ja. Maar bijvoorbeeld ook voor zo'n focus op cultuur, wat toch ook echt samen met deze hele verandering. Nou, dat is wel echt het ding van de Volkskrant. Is dat een puur hoofdredactionele keuze of is dat ook tot stand gekomen in een analyse van waar je op het digitaal je kunt onderscheiden, bla bla bla? Hoe werkt zo'n proces? Nou, we zijn daarin echt uitgegaan van wat is de wereld van de Volkskrant en wat hoort daarbij? En welke, niet alleen welke stukken kun je daarbij leveren en lezen, maar ook welke diensten horen daarbij bij die levensstijl van die Volkskrant lezen. En zo'n cultuuragenda bijvoorbeeld is echt iets. Wat je in de krant ook brengt, maar wat je online op een andere manier kan brengen en meer een soort van dienst kan maken. Waar komt dat idee vandaan? Nou ja, goed, de essentie van de Volkskrant is dat altijd een belangrijk, weet je wel, recensies van boeken, van theater, van toneel, van films, van muziek. Weet je, is altijd een belangrijk onderdeel geweest. Daar word ik veel over geschreven, dus dan is dat een heel logisch. Ja, ik vind trouwens dat de Volkskrant zich daarin niet onderscheidt van NRC Handelsblad bijvoorbeeld. Daar lees ik ook boekrecensies en cultuur en muziek en kunst. Dat kan. Ja. Ja. Dus ik vind het nou juist, weet je wel, de focus op cultuur nou niet een heel sterk onderscheidend punt. Nou, ik denk dat de manier waarop de Volkskrant erover schrijft zich wel onderscheidt van de manier waarop het NRC dat doet. En voor de doelgroep van de Volkskrant denk ik dat wij ook de beste dingen aanreiken. Uiteindelijk is die keuze is een redactionele keuze. En daar praten we wel met z'n allen over van, goh, welke speerpunten zijn er voor een titel? En welke daarvan lenen zich goed om er misschien iets meer van te maken? Kijk, het is nog maar een eerste stap die we nu gezet hebben. Ik ben hartstikke enthousiast over de sites. Tegelijkertijd herken ik heel erg wat Ernst-Jan zegt. Ik ben totaal niet tevreden en ik heb zo'n lijst van dingen die allemaal nog anders en beter moeten, dat ik kan niet wachten om daarmee aan de slag te gaan. Ja. Dus kunnen we nog even terug naar het hybride model? Ik wil graag nog even dat je uitlegt hoe dat in elkaar zit, zodat de niet-volkskrantlezer het ook gaat snappen. Wat de uitgangspunten daarbij zijn. Dus dan gaat het even over dat. Weet je wel, wat kun je nou gratis nog lezen op vk.nl en waar moet je voor gaan betalen en wat zijn dan de stapjes die je daarin kunt zetten? Nou ja, goed, je krijgt wat je altijd al gratis kreeg op vk.nl. Dat was een soort van het snelle nieuws, het commodity nieuws, om eens een goed Nederlands woord te gebruiken. Weet je, twee vliegtuigen die tegen elkaar opvliegen, dat is niet exclusief Volkskrant nieuws. Dat moet je gewoon brengen op het moment dat je een nieuwsomgeving bent. En dat is niet exclusief. Op het moment dat je dat het enige is wat je brengt, omdat je de rest in de krant, zeg maar, voor de krant bewaart. En dat was ooit een strategische keuze en later gewoon ook een technische keuze. Het zat in hele andere systemen. We konden dat helemaal niet zo makkelijk heen en weer brengen. Ja. Is dat in de basis waar je vandaan gaat? Vandaag zul je zien dat er op de website eigenlijk meer stukken staan dan dat er in het verleden stonden. Ook gratis stukken. Maar daarnaast zie je ook alle verdiepende content die uit de krant komt, de stukken, de achtergrondstukken. En een aantal van die elementen die eerder door de Volkskrant gemaakt zijn, worden uiteindelijk een dienst. En dat is de toegevoegde waarde. Ik merk dat sommige mensen er heel boos van worden. Ja, zie je wel, nu komt er betaalde content bij. En daar krijg je ook één ster reviews in de App Store van. Maar de basis voor ons is dat een Volkskrant lezen. Maar één keer hoeft te betalen en dan overal toegang moet kunnen hebben tot hetgene waar hij voor betaald heeft. Of dat nou via de app is of op Blendel of in de krant, dat maakt verder niet uit. En sommige mensen die willen door de week gewoon digitaal lezen, omdat ze toch geen tijd hebben in de ochtend. En willen lekker in het weekend kwartetten met supplementen. En andere mensen zeggen van nee, ik wil gewoon elke dag die krant. Dat zijn gewoon allemaal keuzes die je moet kunnen maken binnen het model van je abonnement. Ja, en dan hebben jullie ook een systeem gekozen voor. Dus als je niet betaalt, krijg je 10 artikelen per maand gratis, meen ik? Ja, we hebben nog een. Nu refereer je denk ik aan de Volkskrant Select of zo. Dat is een. Dat is eigenlijk een. Ik vond het namelijk best verwarrend, want dan heb je weer
Volkskrant Select, en daar heb je dat inderdaad. Ja, Volkskrant Select hebben we bijna 3/4 jaar geleden gelanceerd. Dat heeft 100.000 downloads gehaald. Dat is hartstikke mooi. En dat was voor ons de eerste oefening om meer direct online te gaan publiceren van wat er voor de krantenredactie en door de krantenredactie gepubliceerd werd. Ja, de avond van tevoren, hè, was dat, meen ik. Dus, 10 uur 's avonds. Elke avond om 10 uur 's avonds. Beste stukken uit de krant van de volgende dag. Nou ja, vaak ook een beetje de stukken. En dat past bij de filosofie dat we dichter bij de gebruiker willen komen. En om 10 uur 's avonds, dan zit je in een modus. Dan met een beetje geluk liggen de kinderen op bed en is de afwas gedaan. Dan wil je best nog wel even een paar fijne stukken lezen. Maar dan wil je niet een hele wereld aan content op je af zien komen. Want dat is gewoon niet meer de mindset waar je in zit. En die 10 artikelen uit de krant van morgen, dat waren over het algemeen was het een selectie van dingen die net wat meer opinie waren of net wat meer achtergrond. En typisch het soort stukken wat je 's ochtends in de haast eerder zou overslaan als je ook nog 3 broodtrommeltjes moest dichtsmeren. En dat paste denk ik bij het leefpatroon van de Volkskrant abonnee. Dus je geeft een soort sneak preview van kijk, dit staat morgen in de krant. Je laat een paar dingen zien die anders misschien zouden sneuvelen. En dat had zijn functie op dat moment. In de nieuwe sites en apps verliest dat eigenlijk zijn functie. En iets wat ooit een echt ding was voor de mensen die Volkskrant abonnee waren, en zo hebben we het ook neergezet, gaan we denk ik of op een andere manier invullen of we zullen daarmee stoppen, omdat we nu eigenlijk alles van de klanten online brengen. Ja, Alexander Pleiter die vroeg wanneer jullie iets gaan doen aan de lelijke advertenties op volkskrant.nl. Het ontsiert namelijk die prachtige nieuwe site. Dus een compliment voor de site. Maar... Ja, dankjewel Alexander, heel fijn. Ja, ja, nou, er staan minder grote en minder opdringerige advertenties op dan op de vorige site. Nee, die mag ze de screenshots erbij pakken en de pixels gaan vergelijken. Het is al beter. Geloof mij. De ballotage van advertenties vind ik toch niet echt iets wat wij horen te doen. Hè? Als het binnen de normen van de wet en het fatsoen valt. En ja, je vindt het niet mooi. Ja, dat is uiteindelijk aan de adverteerder. Heb je last van dat hybride model? Want ik vond juist, we hadden hiervoor, voor wie live kijkt, heeft misschien gezien, onze on-demand, we hadden een... interview met Ernst-Jaap Fout hiervoor van de correspondent. En ik vind juist de kracht van hun propositie dat ze zeggen, nou, we hebben alleen maar leden. Mm-hmm. Die betalen dat geld en verder hebben we geen inkomsten. Dus die mensen, dat creëert een soort loyaliteit aan je titel. Jullie blijven een hybride model hebben. Mensen moeten en betalen en er zitten allemaal andere businessmodellen onder. Vind je dat ook vanuit jouw vak, namelijk een duidelijke digitale propositie bieden, vind je dat niet lastig? Nee, helemaal niet. Ondanks dat ik best jaloers ben op de sfeer van rust die Ernst-Jan beschreef. Die over hem kwam omdat hij niet hoefde te rollenbollen over straat over advertenties met commerciële mensen. Ja, het hoort bij het rondkrijgen van een businessmodel. Het feit dat die advertenties daar staan zorgt ervoor dat we... Waarom ben je daar zo van overtuigd? Want Netflix doet dat toch ook niet? En onderscheiden zich Netflix juist... Netflix heeft ook geen bezoekers die niet 10 euro per maand betalen. Wij wel. Die hebben hetzelfde model als de correspondent, zeg je eigenlijk. Ja, weet je, als je alles betaald maakt, dan is dat kan een keuze zijn. Maar we hebben heel veel mensen die bij de Volkskrant af en toe langskomen. En die niet altijd die betaalbereidheid hebben. En je gelooft echt in dat hybride model. Dat komt bij de krant vandaan, hè? Want dat was vroeger was dat zo. Dus er zijn wel meer websites met advertenties, hoor. Er komen niet alleen maar kranten vandaan. Maar niet de combinatie advertenties en abonnementen. De krant is natuurlijk een abonnementssysteem, of je koopt hem los, maar je betaalt al en dan krijg je ook nog die advertenties ervoor. Ja. De krant zijn ook advertenties, mensen. Dat is ook niet echt nieuw. Ja. Nee, want dat zegt hij juist. Ja. Daar komt dat model vandaan. Nou, ik zou eerder zeggen, we hebben zonder dat het iets met de klanten te maken had, toch al een jaar of 10 een Volkskrant.nl site waar advertenties op staan. Dat is niet van vandaag. Maar ik zeg alleen dat ik het idee heb, en dat lees ik ook steeds vaker, dat gebruiker denkt van, weet je wel, of het wordt gefinancierd uit andere dingen, dan is de dienstverlening gratis. Ik kijk naar RTL, dat kost niks, want ik hoef geen kijk- en luistergeld voor te betalen, want dat wordt uit advertenties gefinancierd. Of het is publieke omroep. En je krijgt er ook reclames bij. Die snap ik ook nooit over. Die snap ik ook niet. Ja. Maar ik merk wel altijd dat daar discussie over is. En ik vraag alleen maar of het misschien lastig is. Als we die feedback heel vaak krijgen. Misschien dat we dan zeggen van weet je wat, betaal 50 euro extra en krijg geen dat is wat ik zou willen. Want al die sites waar ik kom, maar tegenwoordig zulke advertenties staan. Dat is niet over jullie, maar... Dat irriteert mij mateloos. En geef me de keuze. Laat me, weet je, ik wil inderdaad, want ik snap ook dat die mensen moeten leven van die site. Dus geef me op zijn minst daar, bij jullie heb ik daar tot nu toe nog minder last van. Maar ik zie op steeds meer sites, die advertenties worden alleen maar groter, want we klikken er kennelijk niet op. Nog een vraag van Alexander Pleiter. En heel relevant, want we hebben het alleen maar over de Volkskrant. Maar volgens mij, jij bent van overkoepelend van de hele persgroep. En vandaag is de site van de morgen.
live gegaan. Dat, ja, dat klopt. Dat is het idee over. Dus net zo'n avontuur als de nieuwe site voor de Volkskrant. Zeker. Vanuit jouw perspectief. En Alexander Pleiten vraagt, hoe zit dat met die twee sites? Ze ogen totaal anders, maar hebben ze dezelfde achterkant? Ja, technisch gezien, vroeger hadden we dat systeem niet. En dat is een van de dingen die we hebben moeten bouwen het afgelopen jaar. Maar we hebben het nu zo voor elkaar dat we een soort Volkswagen-Audi-model hebben. Waarbij heel veel dingen in het platform, de wielen, het stuur, de richtingaanwijzer, dat soort dingen die niet zo belangrijk zijn, die zijn allemaal hetzelfde. Dat is echt de achterkant en de techniek. En de buitenkant en de carrosserie, oftewel ja, de frontend en het design van de websites, dat is hetgene wat van elkaar verschilt. Dat is voor ons heel belangrijk om dat te kunnen doen. Want als ik nu hele coole features ontwikkel voor de Volkskrant, dan kan ik die straks ook ter beschikking stellen van kleinere titels, zowel in Nederland als in België. En op die manier profiteren eigenlijk alle titels in de groep van de investeringen die we doen voor elke nieuwe titel die we op die manier live brengen. Jan Schaap vraagt, de shop staat buiten de site en lijkt geen relatie te hebben, ook niet met de content. Is dat een bewuste keuze? Ja, dat is een bewuste keuze. We willen ons focussen op onze kernbusiness en activiteit. En dat is nu eerst goede inhoudelijke sites neerzetten. Die shops, dat is eigenlijk vaak toch iets wat een heel ander spel is. Een andere discipline. En we hebben dat overgelaten aan een partij die daar echt heel erg goed in is om dat allemaal perfect te optimaliseren. En die werken gewoon heel nauw samen met de shopmanagers die bij marketing zitten. Ja, ik heb namelijk ook als ik mocht een keertje voor een site vroegen ze mij om bij een paar websites iets te kopen. En heb ik daar ook gedaan. Toen verbaasde mij het zo dat er geen relatie is, verbaasde mij zo ontzettend. Want ik wil dan bij dat boek de recensie uit de Volkskrant lezen. Of ik wil dan, het is niks logischer dan dat, zou ik zeggen. Mm-hmm. En al die dingen mis je op zo'n plek. Maar je zegt eigenlijk hebben we het uitbesteed. Dat hebben we voor nu uitbesteed. Ik denk niet als ik van alle dingen mag kiezen waar ik mensen het meest gelukkig maak, dat het direct kopen van dingen vanuit de recensie, ja, daar zit altijd iets dubbels aan. Want als het journalistiek is, dan trek je daarmee meteen bij een heleboel mensen ook twijfel, zeg maar, over of het oprecht is of dat je probeert iets te verkopen. Dus het is altijd een beetje een dubbele. Maar ik denk dat we nog een aantal andere dingen kunnen doen waar mensen nog veel gelukkiger van worden dan de diepe integratie van de shop in de hele site. Waar worden ze het meest gelukkig van, denk jij? Nou ja, wat we vandaag doen is gewoon oké, in de zin van dat we nu stukken die voor de krant gemaakt zijn online brengen en dat ze er allemaal zijn. Dat is super belangrijk. Maar het zijn er wel stukken die voor de krant gemaakt zijn en zo voelt het ook. En het is ook een beetje iets waar Ernst-Jan eerder aan refereerde. Hij noemde dat dossiers, wil je veel meer uiteindelijk een driedimensionale ervaring ervan maken. Waarbij mensen op allerlei manieren aan elkaar gerelateerde content eigenlijk kunnen doorkruisen aan de hand van wat ze zelf interessant vinden. Of dat nou een verhaallijn is, of dat ze inzoomen op een bepaald persoon, of dat ze een bepaald thema interessant vinden. Je wil eigenlijk veel meer 3D, veel meer webby eigenlijk, die content in elkaar gaan verweven. Zodat mensen daar veel meer kanten op kunnen. Behalve die ene kant van, nou, ik begin maar hier en eindig maar daar. Mijn grote frustratie digitaal blijft eigenlijk altijd. Ik denk van, ik snap de beperking van de krant. Ik snap dat daar alles aan bod moet komen. Maar ik ben niet in sport in het algemeen geïnteresseerd. Maar zoals sommige mensen weten, wel in schaatsen en niet in hockey. Dus op die website wil ik gewoon alles bijna eigenlijk. Als ik heel eerlijk ben, wil ik gewoon, geef mij ook die ANP-feed maar door. Ik wil eigenlijk alles over schaatsen weten. Of, een ander voorbeeld, als het over de kunstpagina gaat. Ik ben heel erg in popmuziek geïnteresseerd. Dus bijvoorbeeld Gijsbert Kamer of Menno Pot of wie er ook voor mogen schrijven. Die zouden volgens mij zoveel meer, weet je, in snippets, ze gaan soms naar concerten waar ze die ze niet recenseren. Ze zouden me eigenlijk zoveel meer kunnen geven en daarmee digitaal zo'n rijkere ervaring kunnen maken. Zou een titel als de Volkskrant online ook niet anders naar artikelen, naar publiceren, et cetera moeten kijken? Nou, ik denk dat dat gaat gebeuren. Ja, maar ik wil heel even de specifieke situatie van een jaar geleden toen ik binnenkwam voor ogen halen. Toen was er een redactie van de krant, die zat ergens heel ergens anders dan de webredactie van diezelfde titel. En daar werden maximaal een paar stukjes per dag heen en weer ge-e-maild. En er moest voor behoorlijk wat kunstschepen uitgehaald worden om dat online te brengen. En er was niet echt sprake van samenwerking. De mensen van de Volkskrant die maakten een krant. En de mensen van volkskrant.nl die maakten een website. Ja. En dat was wel wat vriendschappelijk af en toe een keer een biertje drinken. Maar dat was twee gescheiden processen waren dat. Philippe Remarque heeft heel erg mooi op een gegeven moment het terugbrengen van die webredactie naar de Volkskrant-redactie geschetst als het terugkeer van de verloren zoon.
Zo voelde dat voor hem. Vanaf dat moment zijn ze eigenlijk pas gaan nadenken over oké, hoe kunnen we nu samenwerken. En vanaf vorige week hebben ze nu een instrument in handen waarmee ze ook echt die diepgaande samenwerking beginnen. Maar dat is wel echt beginnen voor deze grote Volkskrant. Is nu hetzelfde publicatiesysteem voor de krant en de site? Nee, dat is nog niet het geval. Dat is wel iets waar we naartoe willen. En het zal je niet verbazen dat er best weinig softwarebedrijven zijn vandaag die denken, kom, we gaan eens diep investeren in een systeem voor print. Of in een multimediaal systeem waar het in elk geval heel goed is in print. De meeste softwarebedrijven hebben zoiets van kranten, dat is toch al lang afgelopen. Dus het is heel moeilijk om op de markt een goed systeem te krijgen waar je echt multimediaal kunt publiceren. En ons ambitieniveau daarvoor ligt toch wel hoog. Dus uiteindelijk zijn we dat nu ook zelf aan het maken. En dat is ook een van de redenen dat we veel werk hebben aan de achterkant. Oké, nu je toch noemt dat niet meer investeren in kranten. Johan Schaap vraagt dat jullie bij de persgroep ongetwijfeld ook naar de toekomst kijken. En wanneer stopt de Volkskrant op papier volgens de toekomstscenario's die jullie hebben liggen? Ja, nou, ik heb ooit bij SBS in 2004 een businessplan gemaakt waarin stond dat we onmiddellijk moesten stoppen met alles wat niet Nederlands was, wat niet live was en in elk geval zeker met alles wat Amerikaans was of film of serie, omdat iedereen dat voortaan wel via het internet zou kijken. Dat was misschien wel waar, maar het is ondertussen 2014. Ja. Weet je, de neiging, zeker bij enthousiastelingen, is altijd om dat soort dingen veel dichterbij te zien dan dat ze werkelijk zijn. Ik denk dat papier langzaam maar zeker meer een luxe product wordt. Maar ik denk ook dat het een luxe product is wat nog heel lang zal blijven bestaan. Ik wil er geen jaar op plakken. Ik denk wel dat de door de weekse krant voor een heleboel mensen gaat sneuvelen en dat de krant meer een weekendproduct wordt nog. Ook wat meer opschuift nog richting weekbladen dan dat al gedaan heeft. En dat de digitale vormen, waar ook ontzettende fragmentatie is, dat eigenlijk door de week meer primair je consumptiekanaal wordt. Ja, tegen hoeveel weerstand ben jij aangelopen bij dat proces? Hè? Kijk, ik zeg altijd, ik heb een tijd in een vergelijkbare rol bij de NOS gezeten. En ik herken ook zeer de ontbundeling discussie die jij ook hebt gevoerd. Hè? Ja. We moeten niet meer in katernen denken, maar digitaal kun je alleen maar wat met thema's, domeinen, onderwerpen, losse stukken. Mooie foto's, weet je, dat zijn dingen waar je wat mee kunt, maar niet met een katern. Bij de NOS was het bulletin, waar dan een eindredacteur op zat. En dat je zei van, ja, ik wil niet dat bulletin, ik wil de losse reportages. Want daar kunnen we dossiers mee gaan bouwen en daar kunnen we op door, digitaal. Nou, dat was best lastig aan het begin, want dan zeg je tegen zo'n eindredacteur, die vond dat hij een uitzending componeerde. Ja, die je toch echt wel van het begin tot het einde moest kijken. Dat was een geheel. Dat was net zoiets als zeggen van haal het intro maar van het liedje af. Ik heb die discussie met Ernst Jan ook wel eens over gehad. Bij het NRC werd die ook gevoerd. Van, de mensen maken een krant. Ja. Hoe ben jij gevaren in die hele discussie? Nou, ik denk dat we daar, toen ik binnenkwam, toen was het project voor de Volkskrant al bezig. Dus veel krediet daarvoor gaat ook naar de mensen die daarmee begonnen zijn. Laurens Verhagen en Philippe Mark. De premisse was op dat moment wel van we gaan een nieuwe website voor de krant maken. En dat is, als ik dat nu nog een keer zeg, dan vind ik het eigenlijk wel heel fout klinken. Want ja, hoezo een website? Hoezo een website voor de krant, weet je wel? Ja. We gaan een andere vorm maken. Waarom geen app over cultuur? Nou, precies. Ja. En dat is een ding, wat wij bij de Volkskrant denk ik goed gedaan hebben, is alles van de krant wel in het digitale domein gebracht. Wat we niet zo goed gedaan hebben, is dat we het heel groot en heel ingewikkeld gemaakt hebben. Daar hebben we het onszelf ook heel moeilijk mee gemaakt. En hadden we die dingen wat meer uit elkaar getrokken en daar kleinere stapjes in gezet. Dat is achteraf de les die we geleerd hebben. Dan hadden we het waarschijnlijk een stuk sneller een eerste stap kunnen zetten. En nu hebben we toch geprobeerd een soort Swiss Army knife te maken. Waar alles in zit wat ook maar een beetje de Volkskrant is. Of het nou cultuuragenda is of dag in dag uit. Of al die dingen die echt Volkskrant zijn, zitten erin. Met als gevolg dat we iets gemaakt hebben wat mensen best heel complex vinden. En waarvan we weten dat het een tijdje duurt voordat mensen het echt ontdekt hebben wat er allemaal in zit. Marco Derksen zegt, het klopt, kranten en print zijn voor mij een weekendproduct geworden. Iedere zaterdag een hele stapel kranten hier, uitroepteken. Even kijken, eerder kwam ik tegen van Lara Ankersmit, werkzaam bij de NOS, digitaal verantwoordelijk al daar. Is het model ook dag 1 artikel gratis, dag 2... of verder betaald? Aan welke variaties denken jullie? Of welke dingen wil je uitproberen om te kijken of mensen ze willen? Ja, nou, het is in principe zo dat bepaalde type nieuws altijd gratis zijn. En het is niet zo dat het op een gegeven moment ineens betaald wordt of niet. Maar dit is typisch een van de dingen waar de redactie ook gewoon nu mee aan het experimenteren is.
Het link is natuurlijk als je elke journalist zelf de kans geeft om te zeggen dat ze, of ze een stuk betaald moet zijn of niet. Dat de neiging altijd is, wat ik gemaakt heb, is heel mooi en bijzonder. Ja. Dus dat moet vast betaald zijn. Nou, dan heb je plotseling niks meer over. Maar hoe daarmee om te gaan en hoe een mooie balans te vinden. We willen ook de bezoeker die niet wil betalen wat meer bieden dan dat we in het verleden gedaan hebben. Maar we willen uiteindelijk ook ervoor zorgen dat mensen die ons €300 per jaar betalen, dat die wel het gevoel hebben van ik word hier wel even anders behandeld. En dat is vrij vorstelijk. Want dat staat ook in verhouding tot de investering die ik doe in het merk. Wat hebben jullie tot nu toe van de aanwezigheid van je titels in Blendl geleerd? Nou, we zien Blendl een beetje als als een ACO of een Shell, maar dan in de digitale wereld. Het is een reseller voor ons. We vinden het verder een heel sympathiek bedrijf. Een initiatief wat tot doel heeft om de journalistiek een mooi vervolg te geven. Dat omarmen we graag. Tegelijkertijd zien we ook dat we uiteindelijk graag willen dat we zelf de relatie met mensen aangaan. Dus het is fantastisch als mensen ons leren kennen via Blendl. Maar we hopen wel dat mensen op die manier ontdekken dat misschien een Volkskrant, een Trouw of een Parool een fantastische krant is waar ze eigenlijk wel meer mee willen geconfronteerd worden. Of waarvan ze meer een digitaal domein willen consumeren. En dat ze dan uiteindelijk bij ons terechtkomen. En wil je dan vanuit Blendl meer mogelijkheden met die mensen te communiceren? Ja, in het begin hebben we geroepen dat we heel graag wilden weten wat het voor mensen waren die onze stukken lazen. En de jongens van Blendl, die kregen helemaal vlekken. Ja, en dat is privacy schending. En nou ja, weet je, het gaat mij niet om individuele adressen en telefoonnummers. Nee, maar zijn ze jong of zijn ze oud? Ik zou daar wel dingen over willen leren. Van goh, hoe verschilt dat publiek van het publiek wat we op onze eigen digitale omgeving tegenkomen? We hebben nog niet zoveel interactie wat dat betreft of kennis over de mensen die nu op Blendl bezig zijn met onze middelen. En dat is eigenlijk wel jammer. En wat leer je van waar mensen voor willen betalen? Is daar iets uit te halen uit de eerste resultaten? Zeg maar ik snap dat het nog geen grote... Nou, het zijn geen enorme bedragen, maar daar gaat het in principe ook niet om. Ik vind het opvallend hoe veel mensen de fysieke representatie van de fysieke krant doorbladeren op Blendl. Ja, als ik heel eerlijk ben, trek ik dat zelf dus op geen enkele manier. Ik doe het ook niet, maar hun statistieken laten echt zien dat jij en ik kennelijk... uitzondering weer zijn. Kijk, is dit ouderwets dan wat wij doen? Ja. Dan willen mensen toch de hele context zien van dat is het grootste deel die dat doet. Ja, nou, dat is ook een les. Dat is ook een van de dingen die wij helemaal niet snel zullen doen, is die pdf's van onze kranten. Hoe graag Alexander ook daar de puzzels op wil kunnen invullen. Die gaan we niet zo snel digitaal maken enorm verrijken. Juist het feit dat je een representatie hebt van dat product, zoals het is en zoals het uitgegeven is, vinden heel veel mensen heel prettig. Nou ja, dat laten we dan maar zo. Ja. Dat is nou ook voor een van de dingen die we ervan weten. Maar het is niet zo dat mensen wel voor sportartikelen betalen of juist wel voor lange verhalen. Kan je daar al iets uit halen? Het is vooral wat trending is. Wat op de eerste drie pagina's staat van een krant. Of wat door mensen van Blendl in het e-mailtje gepromoot wordt. Wat het heel hard doet. Ja. Hoe gaan jullie om met het delen van artikelen? Kijk, abonnees hebben straks toegang tot artikelen waar anderen geen toegang toe hebben. Ja. Kunnen ze die wel vrij uitdelen? Ja hoor. Ja. Ook daarin hebben we... je vindt uiteindelijk dat als jij betaald hebt voor die content, dan moet je het ook een keer kunnen laten zien aan iemand anders voor wie je dat de moeite waard vindt. Dezelfde discussie als je straks gehad hebt met Ernst-Jan natuurlijk over de correspondent. Ook daar kan gedeeld worden, terwijl er betaald moet worden voor die inhoud. De oplossing die wij gekozen hebben is dat mensen die geen abonnee zijn en die op zo'n link binnenkomen, dat die eerst een advertentie te zien krijgen. En daarna en dan staat er bijvoorbeeld, het artikel wordt aangeboden door BMW. Dan zeg je oké, klik door en dan krijg je het artikel te zien. Op die manier zit er nog iets van een betaalmodel in. Maar dat is en werkt dat ook zo als je niet bent ingelogd? Als je wel abonnee bent, maar en je cookies elke dag weggooit en niet in een andere browservenster. Als jij jezelf onherkenbaar wil maken, dan krijg je ook goede advertenties voor je kiezen. Je cookies weg als je zo goedkoop mogelijk vliegtickets wil boeken. Dat is eigenlijk standaard. Je kan ook zeggen, ik doe één browser voor de mensen die ik niet vertrouw en een andere browser voor de sites waar ik vaak kom. En dat kan ook heel goed. Ja, maar dat doen jullie met... Als ik jou niet kan herkennen omdat jij dat onmogelijk gemaakt hebt, dan word je behandeld als een willekeurige passant. Ja. Maar goed, dat kan dus wel zijn dat ik een linkje volg en dan die advertentie om mijn oren krijg. Ja, dat is je eigen schuld dus. Ja.
Ja, ik wil hem best weghalen, maar dan moet ik weten dat je een klant bent. Als ik dat niet weet, ja. Nou, ik sluit me wel aan bij wat Alexander zegt. Ik vind wel dat er veel advertenties op staan. Want als je naar een artikelpagina doorklikt, dan heb je boven een advertentie, heb je rechts een advertentie. En heb je onder nog een keer. Of Alexander Pleiten even naar het ad.nl wil gaan. Dat was het model wat we ook tot voor kort bij de Volkskrant hadden. En of je dan verschillen kan zien, vind ik wel interessant om... Hey, hoe bereik je, vraagt Johan Schaap zich af, hoe bereik je jongeren die vaak nooit een papieren krant hebben gelezen? Hebben jullie daar een speciale strategie voor? Hoe bereik je jongeren? Ja. Nou, grappig genoeg hebben we bijvoorbeeld een studentenabonnement, wat best wel populair is. En ook gewoon op fysieke kranten. Het is niet dat die mensen altijd alleen maar digitaal bestellen. Integendeel, dat is vrij traditioneel. Dus dat gaat eigenlijk nog niet zo slecht. En een krant als Trouw bijvoorbeeld, die heeft op dit moment een verjongend bestand. Oh ja? Ja, dus dat bestaat ook. Het is niet zo dat het alleen maar bejaarden zijn en mensen met grijs haar. Ja, ik weet nu weer waarom ik de site van het AD best wel heftig vind, ja. Kan je even laten zien misschien, Peter? Zien, Peter. Maar dan moet je ook zo de Volkskrant wel even laten zien. Dan moet je eventjes switchen tussen... Nee, dit is wat, hoe je binnenkomt bij de AD. Ja, dus het is allemaal relatief. Ik kan me voorstellen dat Alexander het veel vindt als hij net op de correspondent is geweest. Dus als je van het AD komt, vindt het best rustig. Als je bij de Volkskrant binnenkomt, Peter, laat ook maar even zien. Dat is niet deze pagina, maar deze. Je was net een abonnement aan het nemen. Oh, nee. Ja, heb je al. Zo kom je binnen bij de Volkskrant. Ja, dat is toch en, wel rustig. Dat is een hele mooie, ik vind een hele mooie, rustige site. Dankjewel. Wat is, als je hier zo naar kijkt, waar ben jij het meest tevreden over? Over wat er is neergezet? Ja, het is toch uiteindelijk het gevoel. Het voelt echt heel erg als Volkskrant. We hadden vandaag voor het eerst bijvoorbeeld echt een breaking news bericht. Met wat er gebeurde met de aanvallen op ISIS. Ja. Daar heb je bepaalde formaten voor bedacht. We leunen veel zwaarder op beeld dan dat we in het verleden gedaan hebben. Dat vergt ook weer, daar moet je ook weer op een andere manier mee omgaan. Dus het vergt ook wat van je redacteurs. Maar we hadden een hele mooie opening vanmiddag om een uurtje of drie op de site staan. En dan zie je dat daar zo, weet je wel, hoe dat overkomt als het echt gevuld is en niet met FOP-content. En dat kwam echt mooi binnen. Dat was ook belangrijk. Het was ook echt breaking news. En dat zijn de dingen, de momenten dat je denkt van ja, je bent heel lang aan het droog oefenen. En op een gegeven moment, dan komt er leven in en dan komt er echt de actualiteit erin. En dan ziet het er geweldig uit. Als de redacteurs tenminste foto's gebruiken met hoog genoeg resolutie. Nou, daar werken we aan. Tot zover de browser, waarvan we weten dat inmiddels de grote meerderheid van de mensen andere apparaten gebruikt om het nieuws tot zich te nemen. Ja. Op de apps heb je veel minder ruimte en veel minder mogelijkheden. Wat zijn daar de uitgangspunten geweest? Ja, uiteindelijk hebben we nu geprobeerd om een soort universeel product neer te zetten wat op alle verschillende schermen zich fatsoenlijk gedraagt op een manier die bij dat scherm prettig is. Je ziet bijvoorbeeld dat onze tablet-app, die heeft een baan met het snelle nieuws waar je zo doorheen scrolt. Zoals je op een telefoon gewend bent om door snel nieuws heen te scrollen. Maar het grote stuk is de verdieping en dat navigeert zo. Daarbij ga je echt van sectie naar sectie en krijg je een ander, meer magazine-achtig gevoel. Dat doen we op een tablet op die manier. Heel bewust, terwijl je op de telefoon ga je veel meer, je hopt van sectie naar sectie. En zijn die secties die zijn kleiner en smaller. En je ziet dat bijvoorbeeld gerelateerde artikelen. Ja, dat willen we er heel graag bijgeven, omdat we ook naar die dossiers toe willen ooit. Maar als je dat er ook allemaal in gaat proppen, is het scherm te klein voor. Dus daar hebben we bijvoorbeeld een mooie vormgevingsoplossing voor gevonden met een klein zwart tapje. Wat je even uit kan trekken om te zien wat er nog meer is te vinden rond dat onderwerp. Ja. Ja, zo proberen we elk scherm op zijn eigen manier te behandelen. Terwijl je toch een consistente gebruikservaring wil hebben over al die verschillende schermen heen. Dat mensen niet elke keer opnieuw moeten leren hoe het nu weer werkt. Want ik hou nu een ander apparaat vast. Hey, en jouw verantwoordelijkheid is de digitale strategie van de persgroep. Dus als ik nu een beetje richting einde een simpele vraag aan je mag stellen. Hoe vat je die samen? Hoe vat ik de digitale strategie van de persgroep samen? En we willen graag ervoor zorgen dat wij van kranten wat we in het verleden waren nieuwsmedia worden. Dat zijn we nu aan het worden. Dat we dus de merken die we hebben, en dat zijn niet alleen nieuwsmedia merken, maar er zijn ook nog een aantal andere merken in de groep. En dat je die op elke mogelijke manier kan raadplegen en dat we daarbij de relatie met de klant, de gebruiker, de luisteraar dieper aangaan. Want we zitten nog heel erg in het massamedia denken. En met de nieuwe mogelijkheden die we erbij krijgen, moeten we dat leren om mensen te herkennen, te erkennen, het gevoel te geven. Dat ze behandeld worden op de manier die past bij de relatie die we met hun individueel hebben. Ja. Ja, hey, hoe ga je... Ik denk ook wel eens, als je dan terug zit te kijken, weet je wel, we hebben 20 jaar internet.
Weet je, je voelt hem wel een beetje aan. Nee, ja. Maar de 10 jaar geleden is denk ik serieus begonnen met nieuws op internet. En mobiel is er overheen gekomen. Ja. Een aantal partijen hebben dat heel goed gedaan. Nu.nl, Telegraaf doet het heel goed. De NOS bemoeit zich er nog wat mee. Hoe halen jullie ooit die achterstand in digitaal bereik? Want je staat daar niet in de top 3 of 4. Ja, de Volkskrant hoeft ook geen bereikskanon te zijn. Als je kijkt naar de ontwikkeling van het AD, dat gaat echt keihard omhoog. Dat is echt, zeker met de dingen die we vandaag bieden aan consumenten, verbaast het mij hoe hard die groei doorgaat, zeker op mobiel. Dus ja, ik maak er niet zoveel zorgen om. We hebben uiteindelijk, als je het bekijkt op een soort schaal, we hebben aan de ene kant heb je meer de selectieve media die een kleiner publiek bedient. En dat is eerder de Volkskrant. En aan de andere end van de schaal heb je eerder titels zoals het AD. In België is dat het Laatste Nieuws en De Morgen bijvoorbeeld. En heb je de titels die meer selectief zijn, die zullen het uiteindelijk meer moeten hebben van een hogere bijdrage van de consument direct. En de meer populaire media die zullen meer naar advertising toe leunen en meer gratis bieden. En elk van die titels hoort ergens op die schaal thuis. Maar aan de kant waar we volume moeten maken, dat is bij het AD en het Laatste Nieuws. Nou, het Laatste Nieuws is veruit de nummer 1 in België. En het AD is echt nummer 1. Ja. En het AD is echt een hele serieuze kandidaat om de top 3 in te komen het komende jaar. Dus wat dat betreft maak me niet zoveel zorgen over bereik. Ja. Oké, okay, helder. Hey, nog even op slot wat je net zei, van die staat 3, een nauwere band met het publiek, de consument, de abonnee, hoe ze ook mogen noemen. Dus ik krijg meer op maat in de toekomst. Ja, dat is echt wel de ambitie om dat veel beter te gaan doen. Ik vind, weet je, internet onderscheidt zich op 2 manieren. Ja, als je het helemaal plat slaat, namelijk je kunt dingen aan elkaar hyperlinken en je kan het voor iedereen anders maken voor een stuk. Weet je, die 2 dingen doen we allebei wat mij betreft nog niet goed genoeg. Dat wil niet zeggen dat ik iedereen zijn eigen tunnel of zijn eigen koker in wil duwen. Ik denk dat ook een stuk van de verantwoordelijkheid van journalistiek juist is om dingen te laten zien waar mensen even niet om gevraagd hadden en soms conflicterende meningen weer te geven, gewoon om mensen aan het denken te zetten. Maar ja, dat is het ene uiterste. Volledige personalisatie is het andere uiterste. Ik denk dat voor ons uiteindelijk in het digitale domein de ideale situatie is dat je 1/3 redactionele selectie hebt die leidend is. En dat je dat aanvult met 1/3 ja, relevantie en 1/3 personalisatie. En dat je dan een mooie mix hebt die uiteindelijk per verschillend device en gebruiksmoment kan afstemmen. Hey, wat me ook nog opvalt is dat ik zie helemaal geen video, Volkskrant.nl. Er is wel eens een tijd geweest dat daar anders over gedacht werd bij de krant. Er staat wel video op hoor. Sommige artikelen zijn verrijkt met video en dan staat het gewoon in het artikel zelf. Okay, maar we hebben niet zozeer echt een hoekje met video. Dat heb ik altijd een beetje raar gevonden. De AD heeft dat bijvoorbeeld wel. Nou, dat ben ik met je eens, maar komt het ook niet veel tegen bij de artikelen. Dus jullie kopen ook niet veel in bij ANP of Zoom In? Nou, we hebben dat wel hoor, maar het heeft nu niet de nadruk. Kijk, hetgene wat we zelf maken, daar hebben we natuurlijk veruit het meeste van. Dat is toch meer fototekst gebaseerd. En we kunnen wel video kopen, maar het is heel moeilijk om video te kopen waar je mee kan onderscheiden. En die echt aansluit bij de manier van naar de wereld kijken, ook nog die jouw merk heeft. Het wordt toch vaak generieke, die ANP-video's. Je krijgt er hetzelfde als wat op 20 andere plaatsen ook al staat. En dat voegt niet altijd heel veel toe. Ja. Vandaar die keuze. Nou ja, goed, uiteindelijk is het een redactionele keuze. Dat bepaal ik niet. Maar ja, je hebt wel mee natuurlijk bepaald hoe zo'n site smoelt. En er zijn blijkbaar geen stromingen die zeggen, nou, je zou in ieder geval, kijk wat bijvoorbeeld de NRC een tijd lang heeft gedaan toen het wat meer een blog was, de site, om wel de meest opmerkelijke dingen van internet te halen, of de meest opmerkelijke dingen van YouTube. En dat toch ook vrij prominent. Ja, ik vind video wel belangrijk hoor. En om een mooie gênante anekdote te vertellen, want dat doet het altijd leuk. We hebben niet zo lang geleden zijn we samenwerking aangegaan met het bedrijf wat ervoor zorgt dat je met je telefoon een filmpje kan opnemen wat dan meteen genormaliseerd wordt, voorziet wordt van een bumpertje, een liedertje en een watermerk, waardoor je eigenlijk niks hoeft te kunnen om al een clipje op te nemen. Dat is van Vincent Evert. Die is daarbij betrokken. En dat hebben we. InCrowd app heet dat, ja. Voor de product placement. InCrowd app. Goeie app, werkt ook lekker. We hebben bijvoorbeeld 20 mensen naar Brazilië gestuurd rondom het WK. En die hebben we geprobeerd te trainen in het gebruik van die app. De eerste 10 lukte dat niet, omdat de trainer het zelf niet zo goed begreep.
Ik deed normaal gesproken andere trainingen. En de tweede team die zijn goed geïnstrueerd en die zijn ook enthousiast aan de slag gegaan. Maar dan zie je dat we daar nog een enorme leercurve door moeten maken. Want wij kregen video's terug en de twee mooiste voorbeelden zijn eentje van 45 seconden lang van een belangrijke brug in de buurt van de hoofdstad van Brazilië. Waarover de Brazilianen elke dag heen en weer gaan. Een video van een brug. Ik bedoel, really? Je bent in Brazilië, wat ga je filmen? Een brug. Ja. Nou ja, dat is inderdaad onderdeel van dagelijks leven, maar dat levert niet echt heel spannende video op. En een andere sportverslaggever, die zat achter in de zaal bij een persconferentie. En dan zat Robin van Persie, die zat ergens, nou ja, 15 meter verderop. En die man die hield zijn iPhone zo vast en dat bewoog ook nog een beetje. Het geluid was natuurlijk ja, ook niet briljant. Dus ja, dat voegt ook niet zoveel toe. Dus je moet ook leren als journalisten, hoe gaan we daarmee om? Hoe zorgen we ervoor dat we dat medium echt gaan gebruiken op een manier die iets toevoegt? En ook daarmee ja, weet je, zijn we wel stapjes aan het zetten, maar dat gaat niet zo heel hard. Toch verwacht ik daar meer van dan het inkopen van nog meer video van RTL of ANP. Uiteindelijk, weet je, zijn onze journalisten mensen die op hele bijzondere plekken komen. Is het alleen maar even een blik in een kleedkamer of één quote uit een interview die iemand even gewoon op camera zegt, dat kan heel krachtig zijn, maar daar moeten we echt mee gaan leren werken. Ja, maar de multimedialiteit, die toch wel de kracht is van de moderne mediaproducties. Er zit in jullie platform wel de mogelijkheid voor jullie verslaggevers en journalisten om te zeggen, nou, ik wil dit verhaal gewoon misschien voor de krant maken, ook het stukje en een foto, maar ik wil daar een podcast van maken. Ik heb nog geen journalist gehoord die vraag specifiek stelde. Nou, bij de correspondent hoorde ik net dat wel gebeurt. Dat mensen daar zelf mee komen en voor andere vormen gaan kiezen. Dat is jullie uiteindelijk ook het doel. Nee, de podcastwens heb ik nog niet gehoord. Wel allerlei andere vormen distribueren via allerlei andere kanalen. Of wat nou Fine is of WhatsApp enzovoort. Die hoor ik veel. Ik wil zelf wel heel graag dat je gewoon audio kan maken van de stukken die we hebben. Omdat dat voor sommige mensen gewoon heel erg goed is. Sommige mensen die techniek is lezen. Best goed, hè? Ja, dat gaat heel aardig. En ik heb nu een bedrijf gevonden wat dat zowel in het Vlaams als in het Nederlands ook gewoon echt fatsoenlijk is. Bij Majour zit dat ingebakken ook. Dat gaat best goed. Weet je, dus audio vind ik ook een niet te onderschatten iets. En multimedialiteit is zeker belangrijk. Specifiek podcasts als medium. Ik denk niet dat dat heel snel heel groot zal worden op de redactie. Wat ik er tot nu toe van gehoord heb. Maar als mensen dat willen maken, is dat prima. Dat kunnen we absoluut publiceren. Kees Stekel, zijn we rond? We zijn rond. Oké, hartstikke goed. Heel ontzettend bedankt. En Stekel, als ik dat zo hoor, dan blijft hij nog even de voorstand toch lezen, denk ik. Als het ligt niet aan mij. Dat bedoel ik. Dat is je hebt helemaal niks te zeggen, joh. Bedankt, mevrouw Van. Bedankt, mevrouw Stekel. En ik lees gewoon mee. Dus, ja. Oké, ik ben nog steeds blij elke ochtend als er een krant op de deurmat ligt. Maar goed, dat laat je volgens mij toch ook nooit meer echt los, denk ik dan. Toen ik 14 was, toen was ik altijd, voor ik naar school ging fietsen, stond ik altijd, was toen nog de Rijnegouwer, wat nu zeg maar het Algemeen Dagblad is. En stond ik altijd te wachten of die krant al kwam. Ik was zo gefrustreerd als ik, voordat ik naar school ging fietsen, niet even de krant kon bekijken. Ja, maar dat was wel een andere tijd. Ik heb dat nog steeds een beetje. Maar goed, ik ben wel van een andere tijd, ja. Gisteren liep ik de deur uit en toen zat de krant echt gewoon nog in de brievenbus. En ik zag hem en ik zag iets op de voorpagina. Ik denk, dat wil ik weten. En toen dacht ik, ah shit, ik heb geen tijd. En meteen daarna dacht ik, oh nee, wacht. Dat kan ik nu in de app zien. En ik was zo blij, jongen. Dat is echt geweldig. Ik dacht, het is niet dat ik het ding niet bij me heb, dat ik het niet meer kan weten zometeen. Ja. Dat is echt geweldig. Ja, mooi. Hey, dankjewel dat je hier was. En we zien je graag in de toekomst nog eens terug. Want het zijn ook vervolgverhalen die we hier aan het opbouwen zijn. Jullie bedankt voor het kijken. Streamzilla, bedankt voor de stream. En we zijn er iedere dinsdagavond live. En je kunt inmiddels al een stuk of 300 afleveringen, interviews terugkijken. Dankjewel. Dag.